Saudara yang Tuhan Yesus Kristus kasihi, selamat pagi. Selamat berjumpa, boleh bertemu satu sama lain pada hari kenaikan Tuhan Yesus Kristus. Kiranya dengan pertolongan daripada Tuhan, kami boleh mendapat tahu intinya dari pesta gereja ini yang terjadi pada hari Kamis, tetapi dianggap selaku hari Minggu. Kiranya dengan pertolongan daripada Tuhan sekali lagi, kita boleh mendapat apa yang perlu di dalam hidup kita selaku anak gereja. Een hele goede morgen en van harte welkom, dierbare mensen. Fijn dat we met elkaar verbonden zijn via deze livestream-opname. We willen gaan vieren Hemelvaartsdag. Een dag die altijd op donderdag plaatsvindt en niet meer die lading heeft zoals zoveel jaren geleden. Maar toch, we zijn bij elkaar gekomen om uit te dragen niet alleen het geloven in Jezus Christus, maar vooral om God in ons midden te stellen. We zullen hem ook aanroepen om vandaag in ons midden te zijn en ons te leiden in deze dienst. Laten we samen beginnen. Mari kita mulai. Pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan yang menciptakan langit dan bumi, yang tetap setia sampai selama-lamanya dan yang tidak pernah tinggalkan perbuatan-perbuatan tangannya. Onze hulp is in de naam van de Heer, die hemel en aarde heeft gemaakt, die trouw houdt tot in eeuwigheid en nooit laat gaan het werk dat zijn hand begon. Karunia adalah bagi sidang jemaat Tuhan dan sejahtera daripada Allah Bapa, dan daripada Tuhan kita, Yesus Kristus, dan daripada Roh Kudus. Genade zij u en vrede van God de Vader, van Jezus Christus onze Heer, door de Heilige Geest. Amin. Nats pembukaan kita boleh dapat baca di Injil Yohanes pasal 16 ayat 13 yang berbunyi sedemikian. Tetapi apabila ia datang, yaitu Roh kebenaran, ia akan memimpin kamu ke dalam seluruh kebenaran, sebab ia tidak akan berkata-kata dari dirinya sendiri, tetapi segala sesuatu yang didengarnya itulah yang akan dikatakannya, dan ia akan memberitakan kepadamu hal-hal yang akan datang. Als openingstekst het evangelie volgens Johannes hoofdstuk 16 en daarvan vers 13 deze woorden. De geest van de waarheid zal jullie, wanneer hij komt, de weg wijzen naar de volle waarheid. Hij zal niet namens zichzelf spreken, maar hij zal zeggen wat hij hoort en jullie bekendmaken wat komen gaat. Nats pembukaan Yohanes 16 ayat 13. Mari kita bersatu dalam doa sebelum buka dan dengar akan firman Tuhan. Laat ons samen bidden voordat wij het woord van God aanhoren. Mari kita berdoa.
Tuhan, Allah Bapa yang Maha Kuasa, yang Maha Kasih. Pada hari kenaikan-Mu, kami boleh dengar firman Tuhan. Kalau kami mau dengar kabar kesukaan, mengapa Engkau pulang kembali sesudah 40 hari berjalan di dunia ini, sesudah kebangkitan-Mu dari maut, kematian. Murid-muridnya boleh menjadi saksi. Dengar suara Tuhan lagi. Lihat Tuhan menunjukkan diri. Dan sesudah 40 hari, hentarkan murid-murid-Mu, hentarkan gereja-Mu pada waktu itu, dan ambil petai. Tetapi ada perjanjian. Kiranya Tuhan apa yang didengar nanti boleh terjadi dalam pimpinan Roh Tuhan sendiri. Engkau yang ada dalam kerajaan surga, hentarkanlah kami sekalian lewat Roh-Mu, dan tanamlah yang kami sungguh-sungguh perlu untuk hidup dalam dunia ini. Untuk beritakan firman-Mu kiri kanan, menjadi saksi di tengah-tengah dunia ini yang kami mengalami sekarang ini, yang sangat perlu kata-kata Alkitab, kehadiran Engkau sendiri. Kiranya kami boleh dengan hati yang terbuka akan menerima firman-Mu Tuhan. Roh-Mu bekerja dalam kami. Heer onze God, we zijn U dankbaar dat wij bijeen mogen komen. We zijn U dankbaar dat we op deze dag mogen vieren en gedenken dat U na 40 dagen zich vertoond hebbend na Uw opstanding uit de dood aan Uw dierbare leerlingen, aan Uw dierbare mensen die U zijn gevolgd. En zij getuigen mochten zijn om over U te getuigen en van U. En te vertellen wat het is dat U uit de dood bent opgestaan en wat het inhoudt dat U ten hemel bent opgevaren. Heer, dat we ons geleid mogen weten door Uw geest. En dat de woorden die we mogen spreken, de woorden zijn onder de leiding van en door Uw Heilige Geest. Dierbare God, wees ons nabij. En doe ons open de oren. Doe ons open ons hart. Doe ons open ons verstand. Opdat wij Uw woorden tot ons nemen. Door Jezus Christus, onze Heer. Amin. Pembacaan dari Alkitab kita dapat baca di Kisah Para Rasul pasal 1 ayat 1 sampai dengan ayat 11. De lezing is uit het boek Handelingen van de Apostelen, hoofdstuk 1, de eerste 11 versen. Kisah Para Rasul pasal 1 mulai di ayat yang pertama. Hai Theophilus, dalam bukuku yang pertama aku menulis tentang segala sesuatu yang dikerjakan dan diajarkan Yesus, sampai pada hari Ia terangkat. Sebelum itu Ia telah memberi perintahnya oleh Roh Kudus kepada rasul-rasul yang dipilihnya. Kepada mereka Ia menunjukkan dirinya setelah penderitaannya selesai. Dan dengan banyak tanda Ia membuktikan bahwa Ia hidup. Sebab selama 40 hari Ia berulang-ulang menampakkan diri dan berbicara kepada mereka tentang kerajaan Allah. Pada suatu hari ketika Ia makan bersama-sama dengan mereka, Ia melarang mereka meninggalkan Yerusalem dan menyuruh mereka tinggal di situ menantikan janji Bapa yang, demikian katanya, telah kamu dengar daripadaku.
Sebab Yohanes membaptis dengan air, tetapi tidak lama lagi kamu akan dibaptis dengan Roh Kudus. Maka bertanyalah mereka yang berkumpul di situ, Tuhan, maukah engkau pada masa ini memulihkan kerajaan bagi Israel? Jawabnya, engkau tidak perlu mengetahui masa dan waktu yang ditetapkan Bapa sendiri menurut kuasanya. Tetapi kamu akan menerima kuasa kalau Roh Kudus turun ke atas kamu, dan kamu akan menjadi saksiku di Yerusalem dan di seluruh Yudea dan Samaria dan sampai ke ujung bumi. Sesudah ia mengatakan demikian, terangkatlah ia disaksikan oleh mereka. Dan awan menutupnya dari pandangan mereka. Ketika mereka sedang menatap ke langit, waktu ia naik itu, tiba-tiba berdirilah 2 orang yang berpakaian putih dekat mereka. Dan berkata kepada mereka, hai orang-orang Galilea, mengapakah kamu berdiri melihat ke langit? Yesus ini yang terangkat ke surga, meninggalkan kamu, akan datang kembali dengan cara yang sama seperti kamu melihat dia naik ke surga. Handelingen 1, te beginnen in vers 1. In mijn eerste boek, Theophilus, heb ik de daden en het onderricht van Jezus beschreven, vanaf het begin tot aan de dag waarop hij in de hemel werd opgenomen. Nadat hij de apostelen die hij door de Heilige Geest had uitgekozen, had gezegd wat hun opdracht was. Na zijn lijden en dood heeft hij hun herhaaldelijk bewezen dat hij leefde. Gedurende 40 dagen is hij in hun midden verschenen en sprak hij met hen over het koninkrijk van God. Toen hij eens bij hen was, droeg hij hun op, ga niet weg uit Jeruzalem, maar blijf daar wachten tot de belofte van de Vader, waarover jullie van mij hebben gehoord, in vervulling zal gaan. Johannes doopte met water, maar binnenkort worden jullie gedoopt met de Heilige Geest. Zij die bijeengekomen waren, vroegen hem, Heer, gaat u dan binnen afzienbare tijd het koningschap over Israël herstellen? Hij antwoordde, het is niet jullie zaak om te weten wat de Vader in zijn macht heeft vastgesteld over de tijd en het ogenblik waarop deze gebeurtenissen zullen plaatsvinden. Maar wanneer de Heilige Geest over jullie komt, zullen jullie kracht ontvangen en van mij getuigen in Jeruzalem, in heel Judea en Samaria, tot aan de uiteinden van de aarde. Toen hij dit gezegd had, werd hij voor hun ogen omhoog geheven en opgenomen in een wolk, zodat ze hem niet meer zagen. Terwijl hij zo van hen wegging en zij nog steeds naar de hemel staarden, stonden er opeens 2 mannen in witte gewaden bij hen. Ze zeiden, Galileërs, wat staan jullie naar de hemel te kijken? Jezus, die uit jullie midden in de hemel is opgenomen, zal op dezelfde wijze terugkomen als jullie hem naar de hemel hebben zien gaan. Sampai begitu jauh pembacaan dari Alkitab. Tot zover de lezing uit de schrift. Berbahagialah setiap orang yang mendengar akan firman Tuhan hari ini, serta mau melakukan kehendak Tuhan. Zaligen ieder die het woord van God heeft aangehoord, het woord in zijn of haar hart bewaren en mogen leven uit het woord van die levende God. Terpujilah Kristus. Halleluja. Saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus. Semakin manusia berkembang, berarti semakin manusia tahu lebih banyak tentang alam semesta, semakin sulit juga bagi manusia
untuk percaya apa yang tertulis dalam Alkitab. Untuk percaya cerita-cerita Alkitab. Kepercayaan pada Tuhan, Ialah yang menjadikan langit dan bumi. Iman kepada putranya Yesus Kristus yang mati di kayu salib untuk kita dan naik ke surga untuk kita juga. Keyakinan itu, apalagi dalam masa sekarang, sulit untuk didapat percaya. Memang ada cukup banyak orang yang katakan sedemikian yang ia percaya. Tetapi apakah kepercayaan itu terlihat dalam pergaulan sehari-hari perbuatan manusia, juga di dalam anak-anak Tuhan yang telah mengikat diri dengan Tuhan? Tidak gampang percaya cerita-cerita Alkitab yang bukan hanya percaya dengan mulut, tetapi terlebih dengan perbuatan. Dengan sendirinya, sama sekali tidak gampang. Tuhan pulang kembali kepada Bapanya. Tetapi kita tahu bahwa pekerjaan Tuhan Yesus Kristus dilanjutkan, akan jalan terus. Lewat saudara dan beta. Lewat siapa saja yang mengikat diri dengan Tuhan Yesus Kristus. Itulah tugas yang harus dilaksanakan oleh siapa yang mengaku ia percaya akan Tuhan. Geliefde gemeente van onze Heer Jezus Christus, hoe meer de mens zich ontwikkelt, inhoudend bijvoorbeeld dat de mens steeds meer weet over het verstaan van het heelal, over het verstaan van het universum. Hoe meer de wetenschap het leven naar zijn hand weet te zetten, hoe moeilijker het wordt om te geloven in de verhalen uit de Bijbel. Het geloof in een God die hemel en aarde heeft gemaakt en niet is gekomen uit een oerknal. Het geloof in zijn Zoon Jezus Christus, die de kruisdood omwille van mensen is gestorven. En ten behoeve van diezelfde mens naar de hemel is opgevaren. Waarop wij vandaag dat vieren en gedenken. Dat geloof komt steeds meer onder druk te staan. Het is ook niet verwonderlijk dat de kerkgang terugloopt. En op een dag als deze, Hemelvaartsdag, op donderdag, plaatsvindend dus op een doordeweekse dag. Die Hemelvaartsdag zou meer beschouwd moeten worden als een startschot om eensgezind vurig te bidden en zo te wachten op de belofte zoals Jezus het tegen zijn leerlingen heeft gezegd. De Heilige Geest, die ook zal komen. Nee, Hemelvaartsdag is verworden tot een startschot van het begin van een lang weekend. Morgen, vrijdag, hebben veel mensen vrij. De scholen sowieso. Dus het wordt een lang weekend. En zelfs al in de kerken. Er zijn kerken inderdaad die op Hemelvaartsdag geen dienst meer houden. Ja, op deze Hemelvaartsdag gedenkt de kerk van Jezus Christus dat de Heer na 40 dagen zich te hebben vertoond aan de leerlingen van Jezus na zijn dood. En zo de leerlingen getuigen kunnen zijn van het wonder van het leven. Dat het leven sterker is dan de dood. De komende dagen staat het leven van de gelovigen in het perspectief van de hemelvaart van Jezus Christus. De Heer is teruggegaan naar zijn Vader, maar zijn werk gaat door. Door u en door mij gebracht.
Om dat werk van Jezus Christus in deze wereld te laten zien. Niet alleen met de mond, maar vooral met de daad. Om te geloven dat Hij zijn belofte zal waarmaken. En dat we ons geleid mogen weten door de vervulling van die belofte, uitstorting van zijn geest. Dat zullen we over 10 dagen met elkaar gaan vieren. Dat verzekert Jezus Christus. En daardoor worden hemel en aarde bewogen. Pada suatu hari ketika ia makan bersama-sama dengan mereka, ia melarang mereka meninggalkan Yerusalem dan menyuruh mereka tinggal di situ menantikan janji Bapa. Yang demikian katanya, telah kamu dengar daripadaku. Sebab Yohanes membaptis dengan air, tetapi tidak lama lagi kamu akan dibaptis dengan Roh Kudus. Maka bertanyalah mereka yang berkumpul di situ, Tuhan, maukah engkau pada masa ini memulihkan kerjaan bagi Israel? Masih sangat sulit untuk memahami firman Tuhan dengan benar. Bukan hanya dulu, waktu Tuhan Yesus Kristus berjalan di dunia ini, tetapi juga pasti sekarang ini. Memahami kata-kata ini dengan baik. Murid-murid Tuhan tidak dapat mengerti apa yang dikatakan. Itu yang sering terjadi pada murid-murid Tuhan. Mereka tidak mengerti apa yang sebenarnya akan terjadi. Mereka tidak tahu bagaimana hal-hal ini akan terjadi. Dan karena itu mengajukan pertanyaan di ayat 6. Tuhan, maukah engkau pada masa ini memulihkan kerajaan Bani Israel? Apakah murid-murid mengerti apa artinya bahwa mereka akan nanti dengan Roh Kudus? Apakah kita mengerti hari ini artinya ini? Nats pembukaan kita yang kita tadi boleh dapat dengar di Yohanes 16 ayat 13 berkata sedemikian, tetapi apabila ia datang, yaitu Roh kebenaran, ia akan memimpin kamu ke dalam seluruh kebenaran. Sebab ia tidak akan berkata-kata dari dirinya sendiri, tetapi segala sesuatu yang didengarnya dulu, itulah yang akan dikatakannya, dan ia akan memberitakan kepadamu hal-hal yang akan datang. Itulah nats pembukaan kita yang Tuhan Yesus Kristus sampaikan kepada murid-muridnya di meja makan waktu ia mau ambil petai dari kekasih-kekasihnya. Dan teks ini, ayat ini menunjukkan kesatuan antara pekerjaan Yesus Kristus dan Roh Kudus. Ini bukan hanya satu ayat, satu teks, tetapi ini adalah inti, ayat inti utuh dari seluruh perjanjian baru. Roh bekerja di antara manusia dalam kasih karunia Yesus Kristus. Dan dengan demikian menciptakan sebuah persekutuan iman yang berbagi di dalam Dia, Yesus Kristus. Yesus dan Roh-Nya terikat satu sama lain. Yesus dan Roh-Nya tidak hanya satu dalam pekerjaan, tetapi mereka juga identik secara pribadi. Roh Kudus berarti adalah kehadiran Yesus Kristus yang hidup dalam persekutuan iman, dalam umpamanya persekutuan yang disebut jemaat. Rasul Paulus ia berkata di pertama Korintus pasal 12 ayat 3 sedemikian. Tidak ada seorang pun yang berkata-kata oleh Roh Allah dapat berkata, terkutuklah Yesus.
Dan tidak ada seorang pun yang dapat mengaku Yesus adalah Tuhan selain oleh Roh Kudus. Buah-buahan Roh Tuhan adalah dalam Galatia 5 ayat 22 dan 23, buah-buahan roh itulah ini: kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemah lembutan, penguasa diri. Ada alasannya mengapa Rasul Paulus dalam daftar buah-buah roh ini, ia mulai dengan kata kasih. Karena segala sesuatu yang lain muncul dari kasih ini. Kasih Tuhan berdiri di atas segalanya. Dibaptis dengan Roh Kudus berarti dibaptis dengan kasih ini, kasih Allah. Dibaptis dengan Roh Kudus berarti hidup dengan kasih ini. Berarti hidup dari kasih ini. Dan itulah satu kata yang sangat sulit. Kecuali jika Roh Kudus boleh menolong. Tagal itu Yesus Kristus katakan kepada gerejanya, bertekun dalam doa, sabarlah, nanti perjanjian akan digenapi. Bertekun dalam kesatuan untuk berdoa. Satu tugas yang bukan hanya dulu, tetapi sampai sekarang datang kepada saudara, datang kepada beta, datang kepada gereja untuk menjadi contoh di dalam dunia ini, supaya bisa lihat yang anak-anak Tuhan yang merupakan gereja, mereka hidup satu sama lain keluar dari Tuhan yang disebut kasih ini. Begitulah boleh kita bertahan dalam doa untuk menantikan apa yang akan terjadi. Ga niet weg uit Jeruzalem, maar blijf daar wachten tot de belofte van de Vader, waarover jullie van mij hebben gehoord, wanneer die belofte in vervulling zal gaan. Johannes doopte met water, maar binnenkort worden jullie gedoopt met de Heilige Geest. En zij die bijeengekomen waren, vroegen hem, de Heer, Heer, gaat u dan binnen afzienbare tijd het koningschap over Israël herstellen? Het blijft kennelijk erg moeilijk om de woorden van de Heer goed te begrijpen. Het was niet alleen maar toen dat die woorden moeilijk begrepen werd, maar ook nu, vandaag de dag, zijn de woorden van de Heer moeilijk te verstaan, moeilijk te begrijpen. De discipelen, zij begrepen het niet. En dat kwam wel vaker voor, dat de leerlingen het niet begrepen. Ze begrepen niet wat er precies gaat gebeuren. Ze weten niet hoe het nu verder zal gaan. En daarom stellen ze in vers 6 ook de vraag, Heer, gaat u dan binnen een afzienbare tijd het koningschap over Israël herstellen? Zouden de leerlingen begrepen hebben wat het betekent dat zij binnenkort gedoopt zullen worden met de Heilige Geest? Zouden ze dat begrepen hebben? Zouden wij het begrijpen wanneer wij gedoopt worden met de Heilige Geest? Want de mensen in de kerk, dat geloven wij, die zijn gedoopt met die Heilige Geest. Wij allen. Zouden we begrijpen daadwerkelijk, met de mond, maar vooral met de daad, opdat die harmonie van woord en daad één is. Want we moeten niet vergeten dat wanneer God de schepping bewerkstelligt, volbrengt, dat hij dat alleen maar doet met zijn mond. Hij zei en het gebeurde. Zijn woord is zijn daad.
Waardoor God trouw is. Waardoor God wat hij zegt ook in vervulling doet gaan. En wij die ons verbinden met hem vanwege die doop met de Heilige Geest. Wij willen in die voetsporen treden. Zouden wij het begrijpen wat het betekent dat we gedoopt zijn met de Heilige Geest vandaag de dag? Onze openingstekst die zegt: de geest van de waarheid zal jullie, wanneer hij komt, de weg wijzen naar de volle waarheid. Hij zal niet namens zichzelf spreken, maar hij zal zeggen wat hij hoort en jullie bekendmaken wat komen gaat. Door jullie bekend te maken wat hij, de geest van mij heeft, zal hij mij eren. En deze woorden sprak Jezus uit over de geest aan tafel met zijn leerlingen toen hij afscheid nam. Om zijn leerlingen ervan te laten doordringen wat het betekent wanneer zijn geest over hen komt. Dat duidt aan dat er de eenheid is tussen Jezus Christus en de Heilige Geest. Dat het werk van Jezus Christus en de Heilige Geest één is. En deze openingstekst is niet zomaar een tekst, maar deze openingstekst, dit vers, is als het ware de vaste lijn van het hele Nieuwe Testament. De geest werkt onder de mensen. De geest werkt bij u en bij mij in zijn kerk. In de genade van Jezus Christus. En zo schept de geest gemeenschap. Een geloofsgemeenschap. En Jezus Christus wordt daarmee verheerlijkt. Jezus en de geest, ze horen bij elkaar. Ze zijn niet alleen één in hun werk, maar ze zijn ook één in persoon. Ze zijn één en hetzelfde. Woord en daad verschillen niet. En wanneer de Heilige Geest werkzaam is in de gemeente van Jezus Christus, in mijn leven, in uw leven, in het leven van een gezin, in het leven van een familie, mogen dat het voorbeeld doen volgen. Dan is daar, wanneer die geest werkzaam is, Jezus Christus aanwezig. Paulus zegt in 1 Korinthe 12 vers 3. Niemand kan zeggen, Jezus is de Heer, dan alleen door de Heilige Geest. En niemand kan zeggen, door toedoen van Gods Geest, vervloekt is Jezus. Onmogelijk. Wanneer iemand zegt dat Jezus vervloekt is, kan het niet komen van de Heilige Geest. En dat is wat Jezus bedoelt. Die zonde niet kan worden vergeven wanneer men zo bezondigt dat het niet de werk van de Heer is. Dat men ontkent dat de Geest van God werkzaam is onder de mensen. De vruchten van Gods Geest, zegt Paulus in Galaten 5, vers 22 en 23. De vruchten van Gods Geest zijn als volgt. Liefde, blijdschap, vrede, geduld, vriendelijkheid, goedheid, geloof, zachtmoedigheid, zelfbeheersing. En niet voor niets begint de apostel Paulus bij de opsomming van de vruchten van Gods Geest met liefde. Want uit de liefde spruit al het andere voort. Uit de liefde spruit blijdschap voort, vrede, geduld, vriendelijkheid, goedheid, geloof, zachtmoedigheid, zelfbeheersing. Uit de liefde. Want Gods liefde gaat en staat boven alles. En met de Heilige Geest te worden gedoopt, is dat je met liefde wordt gedoopt. Met de liefde van God. Om met die liefde in het leven te staan. Om zo ook vanuit die liefde te leven. Het is een wijdverbreid misverstand bij vele christenen dat je niet met de Geest gedoopt bent. Als je niet de gave van spreken in tongen hebt. Deze gave van het spreken in tongen komt veel later. Maar het is en begint met Gods liefde.
Al die andere genadegaven kunnen niet geschieden wanneer de liefde niet in de mens overheerst. En wanneer het tijd is, we weten het niet. De liefde zal ervoor zorg dragen dat er ook wijsheid komt. En wijsheid betekent niet dat je alles weet. Dat is kennis. Want kennis spreekt. Maar wijsheid zorgt ervoor dat geboren wordt uit liefde, dat mensen kunnen luisteren naar de ander. Met geduld, met zachtmoedigheid. Wijsheid zorgt ervoor dat er ruimte wordt gemaakt. Wijsheid zorgt ervoor, op grond van de liefde, dat mensen zeggen van, we vergeven het elkaar. We beginnen weer opnieuw. Maar daarom is het geloven in die liefde van God, niet makkelijk. Daarom denk ik ook dat geloven in die verhalen van de schrift beslist niet eenvoudig is vandaag de dag. U en ik horen vandaag over dat die liefde Gods in Jezus Christus is teruggegaan. Maar die liefde zorgt er niet voor dat we als wezen achterblijven. Die liefde zorgt ervoor dat mensen eensgezind, zoals Jezus heeft gezegd, in Jeruzalem blijven om eensgezind te bidden, vurig te bidden, opdat de beloften van de Heer in vervulling mogen gaan. Zo mogen u en ik op weg naar morgen, op weg naar Pinksteren, vurig eensgezind bidden en elkaar als voorbeeld te zijn om met de liefde te beginnen van die God. En wanneer we ruzie hebben met elkaar, vergeef het elkaar. En wanneer we elkaar de rug toekeren, dat we elkaar daarop aanspreken. Zo mogen Gods liefde blijven heersen. Juist in een tijd, juist in een situatie waarin het tegendeel blijkt te zijn, mogen dan Gods geest in ons blijven werken. En we mogen tonen Gods liefde. Opdat een stukje van Gods rijk zichtbaar in ons midden mogen zijn. Laat ons vurig, eensgezind bidden. En wachten op de belofte van de Vader. Amen. Mari kita ucapkan syukur kepada Bapa yang di surga. Laat ons in een slotgebed God dank zeggen. Laat ons bidden. We zijn u dankbaar, Heer onze God. We zijn u dankbaar voor al het goede, voor al wat wij vandaag tot ons hebben mogen laten komen. Uw geest die ons leidde. Uw geest die ons doet verstaan. Uw geest die één is met u en met de Vader. Heer onze God, mogen in die harmonie ook wij in harmonie blijven. Ook al laat de realiteit andere zaken zien. Verdeeldheid, uit elkaar gaan. Help ons, Heer onze God, dat we keer op keer door uw geest geleid mogen weten. Om eensgezind te zijn, om eensgezindheid naar te streven. Wetend dat u het bent die ons leidt. Help ons dat wij ons in uw handen mogen leggen, ons leven. En help een ieder die in wanhopige situaties zich wenden tot u. Heer, wij bidden voor wat er in de wereld om ons heen gebeurt. Wat er in ons leven gebeurt. Wat er in uw gemeentes gebeurt. Heer, mogen u door uw geest ons leiden. Opdat we elkaar mogen leiden door diezelfde geest. Uw geest draagt ons. Om zo te vieren aanstonds het feest van die geest. Van de Heilige Geest. Wij roepen u aan, Heer. En wij danken u. Syukur kepadamu Tuhan. Kepada Tuhan sendiri. Syukur. Karena Engkaulah yang lewat rohmu boleh
memberitakan kabar kesukaan kepada kami. Dan kiranya apa yang didengar boleh dalam pimpinan Roh Tuhan ditanam dalam hati-hati kami. Dan kami doakan Engkau yang ada dalam kerajaan surga, yang sungguh-sungguh dalam pimpinan Roh Tuhan kami boleh merupakan jemaat-Mu, boleh menjadi teladan di tengah-tengah dunia ini. Boleh Tuhan menunjukkan muka Tuhan, boleh menunjukkan kasih sayang-Mu satu terhadap yang lain dalam gereja Tuhan, dalam jemaat-jemaat-Mu, dalam rumah tangga, dalam hidup kami masing-masing. Agar nama Tuhan boleh dipermuliakan, boleh dipuji. Agar manusia dapat hidup. Manusia boleh dapat mengerti hikmat yang keluar dari kasih sayang Tuhan. Engkau yang ada dalam kerajaan surga, terikat dalam kepercayaan akan Tuhan, kami boleh berdoa untuk siapa saja di dalam dunia ini. Untuk ciptaan-ciptaan-Mu, anak-anak-Mu yang gambar Tuhan diletakkan dalam manusia. Kami doakan bahwa Roh-Mu boleh bekerja. Terlebih dalam keadaan yang tidak gampang. Dan kiranya ada anak-anak-Mu yang bangkit berdiri untuk melawan situasi yang mana ternyata situasi itu akan mau menghentikan hidup. Kiranya kami boleh bangkit berdiri, Tuhan. Kami doakan terikat dalam nama-Mu, bahwa kami boleh berdoa untuk kekasih-kekasih kami yang kami kenal, yang kesehatan terganggu, yang kami boleh kenal, yang tidak tahu harus berjalan kemana, tidak ada arahnya di dalam hidup, tidak ada pengharapan di dalam hidup mereka. Kiranya Tuhan boleh campur tangan. Kiranya Tuhan boleh taruh anak-anak-Mu atas perjalanan mereka yang tidak tahu mau mengarah kemana, untuk menolong mereka. Kami doakan Tuhan untuk gereja-gereja dan jemaat-Mu, untuk Noodgemeente Gereja Protestant Maluku, untuk pegawai-pegawai-Mu, hamba-hamba-Mu, untuk anak-anak jemaat sekalian. Tuhan, kiranya Tuhan boleh tetap bersama mereka, dan dengarlah seruan-seruan yang dinaikkan dari dunia ini naik ke atas-Mu. Engkau yang ada dalam kerajaan surga, kami boleh menutupi pembicaraan dengan Tuhan dengan kata-kata yang Yesus Kristus, Putra-Mu, Tuhan, sendiri mengajar kami, dengan akibat bahwa begitulah boleh menyempurnakan kata-kata kekurangan kami ini. Engkaulah dalam anak-Mu laki-laki Yesus Kristus yang mengajar kami. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah nama-Mu, kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkaulah yang mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Saudara semua punya selamat merayakan hari kenaikan Tuhan Yesus Kristus. Angkatlah hati kepada Bapa yang di surga dan terimalah nikmat Tuhan. Laten we onze harten opheffen ten hemel en ontvangen de zegen van God. Kasih karunia Tuhan Yesus Kristus, kasih Allah Bapa, persekutuan Roh Kudus, beserta dengan kami semua. De genade van onze Heer Jezus Christus, de liefde van God en de gemeenschap van de Heilige Geest zij met ons allen. Amen.